mensen. Mijn naam is Dylan en welkom bij de nieuwe Pokémon en Emerald Randomizer in de Pokémon Superweek. We zijn alweer bijna, eigenlijk, over de helft, lang over de helft van de week heen. Dus ik denk dat ik tempo moet gooien in mijn Pokémon video's. En let's fucking do this. Alright, dus nu gaan we hier het centrum in. Want ik kan niet doorlopen door Team Aqua. Daar waren we de vorige keer gebleven. Vorige keer was een beetje een saaie episode. Sorry. Maar ja, dat wordt ook een Pokémon een stuk lopen. En vanaf nu gaan we deze niet meer skippen, jongens. Deze battles. We gaan gewoon het uitvechten zoals het hoort. Alleen, af en toe doe ik eventjes een spaatsetje tussendoor. En nu hoef ik één keer overheat. En mijn Pokémon gaat hierna toch dood. Want die poison gaat hem aftikken. En overheat. One shot! Ook al is het een vuur-Pokémon. Tegen water. Hij one-shot hem. Lekker bezig. Flamie level 35. Ah, hij gaat ook dood. Dat is geen experience ook. Kloten. Randomness. Oké, nou, geen experience dus. Team A kan verslagen, dus 1. Oké, wat nu? Ik ga achter jou langs, vriendelijke vriend. We gaan naar boven. Hier zitten weer twee trainers. Nou, we gaan er gewoon op af. Ik hoef niet te kijken welke Pokémon ik vooraan heb staan. Ik wil gewoon vechten met jullie twee. Komt u maar op. Maar wat hebben ze nou weer? Ze nemen het weerstation over. Jongen, Team Magma, Team Aqua, laat me met rust. Ik ben een jongetje van 12 in het spel. Of 11. 11, zei ze bij Pokémon. Alright, ze willen vechten. Kom maar op, jonge mannen. Jonge man en jonge vrouw. Een Zubat en een Pochina. Oeh, dat is wel hoge level, zei ze al. Moet ik zeggen. Hoe gaan we dat doen? Ik ga jou tandenpunchen. En ik ga surfen. Tandenpunch! Boom! Super effecten. Recht aan de mouw. Right aan de kissen. En dan gaat Zubat. Doei doeg. Doei Zubat. Icy, lekker gedaan hoor, jongen. Team A kan nog Pochina. Nog eentje. Maar dan komt de surf overheen. Surf over allebei de Pokémon. Hoeveel damage zou het doen? Oh, hij one-shot die ene. Lekker hoor. Dus als het goed is, ook is die andere. Woehoehoe! Lekker Icy. Yellowstar level 32. Lekker hoor, Yellowstar. Oké, nog één Pokémon die blijft. Dat is Carvanha. Nou, maar Carvanha, jij gaat dood. Want ik doe namelijk een tandenpunch op je hoofd. En... nee, ja, ga geen quick attack, dat hoeft niet. Yellowstar, de tandenpunch. Thunder punch! Right in de kisser. Oftewel recht op zijn bek. De kisser is je mond, hè. Recht op zijn kanus. En dan gaat hij een beetje damage krijgen van de harde, ruwe skin. Van de Carvanha. Maar we hebben ze verslagen. Doe je slappies. Oké, we hebben Team Aqua hier even verstoord. Oh, kut. Loopt zo voor hem langs. Nou, deze battle ga ik er wel van skippen. Want dit wordt weer zo'n poep battle. Thunderpunch. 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 Oké, toppertje. Oké, die heb ik gewoon verslagen. Nu komen we die leider tegen. Hey, bitch. Oh, je gaat met Team Aqua vechten. Met ons bemoeien. Oh, je bent heel irritant. Je bent zo cute. Je bent zo disgusting. I put you down. Oh. Zeg, ik ga je aanpakken. Zegt ze de hele tijd al, deze serie. Maar ja, niemand heeft het ook echt gedaan nog. Woe! Oh ja, één keer wel. De Admin Shelly. Maar één keer aangepakt door Watson. De gymleader van de derde gym. Maar die was ook fucking sterk. Die was echt fucking sterk. Yellowstar. Thunder Punch! Elektra. Boom! Hatse flatsy. Doe ik ervan. Ja, hij is echt boos, man. Kijk dan. Dat is evil eyes. Yellowstar. Boop! Mighty Hina. Nee, we gaan niet van Pokémon veranderen. Mighty Hina. Opbokken. Tandenpunch ik je ass gewoon hoor. Oh, Swagger. Swagger. Dat is een swag aan. Oh nee, ik ben geconfused door swag. Hij had te veel swag, dus ik was geconfused. Dat is dan voor onzin. Maar ja, Mighty Hina is dit. Oeh, bijna level 33. Nou, doei Shelly. Ik ben echt verschrikkelijk sterk. Ja, dat weet ik, schat. Dus ik die magma blunder en dan... oh, dan komt hij weer. Wow. We hebben een situatie. Team Magma is erbij. Haha. Vermind Pyre. Wat? Team Magma is er. Nou, oké. Team Magma is weggegaan. Dankjewel, jongen. Dankjewel. Bla bla bla. En we krijgen Castform. Hoe krijgen we hem? Nee, ik hoef hem niet. Ik hoef hem met een poep Pokémon. Ik hoef niks hier, though. Doeg. Ik ga lekker hier weg, hier, though. Oh, ik faalde. Zo, we gaan weg, hier, though. Want dit is echt een stom stukje weer. Maar we gaan op weg naar de volgende stad. Yay, nu kan dat. Dus ik liep op de goede weg. Really, May? Deal, waar ben je? Ik was aan het zoeken. Ja, waar was je? Ik was hier. Hoeveel sterker ben je geworden? Laat me even kijken. Ready? Kom maar op, schatbout. Ga je zien hoe sterk ik ben geworden. Hey, May. 3 Pokémon tegen mij 6. Oké, Pelipper. Oké, Pelipper is vlieg. Plus water.
Pelipper ontmoet Electabuzz. Elektriciteit. Super effective tot de maximale. Oh, doet hij protect? Doe je serieus protect, bitch? Thunder Punch! Doom! Super, dit is echt een super, super effective gewoon. Water en fly zijn slecht tegen mij. En het is hier allebei. Nou, 1000 XP erbij. Lekker hoor, Yellow Star. Combusken is vuur. Oh, Flaming was dood, ja. Dat is vergeten. Stom. Nou, Icy gaat er maar in. Icy gaat erin. Hoe was ik weer dood gegaan? Oh ja, die poison. Ja, kut. Combusken. Ah, kip. Wil je watergun vangen? Oh, kut. Ik had beter surf kunnen doen. Maar maakt niet uit. Wil ik upball? Je wil kast toe worden? Oh, oh, oh. Satek gaat omhoog. Surfen maar. Surfen. La, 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 la. Doe ik combusken. Yes. Dat betekent dat Icy level 34 gaat worden. Lekker Icy. Lekker bezig hoor. En Lombre. Lombre is die waterdingen Pokémon. Weet je wat ik ga doen? Voor de los. Ik ga Bruce ingooien. Bruce. Hoi. Je mag een karate chop geven. En als je me flinch nou. Godverdomme. Karate chop hem. Pam. Koe. Die Swift. Dude. Swift is fucking crap. Low kick hem. Was hij zwaar? Hij is pretty zwaar. Het is een critical hit. Bruce wint. Doei Lombre. Lekker Bruce. Allemaal jou hoor. Jouw verdienste Bruce. Je bent awesome deze serie, jongen. Toppertje, toppertje. Die wil ik echt 1860 voor winnen. Ik heb niks te doen, maar keep it up. Ik heb een cadeautje voor je. Haan 2 is Fly. En Fly wil ik hebben voor mijn Aerodactyl. Ja, top. Oké. Okay. Win again somewhere. Oké, okay, ik snap wat ik moet doen. Wat ik ga doen dus. Oh, what the fuck, wat hij weer. Ja, oprotten. Ik heb geen zin. Rot op. Ik heb echt geen zin in die gozer. Oh, die gozer die zegt, hey, je bent noobs. God, fuck you, man. Ik ga even die HM Fly leren aan mijn Pokémon. Aan Gajil. Voor agility. Toppertje. En dan ga ik niet nu flyen, want dan moet ik eerst die gym badge halen. Waar ik nu onderweg naartoe ben. Oh, what the fuck. Twee trainers. Oh god, weer een fatty. Oh man, deze episode is echt weer... Dit stuk lopen is super lang. Mijn Nectric en Ninjask. Oké. Okay. Oh, wauw. Dit is echt niet de slimste opstelling om hier tegen te vechten, zeg maar. Jij moet die wel kunnen. Jij moet hem gewoon bijten. En hopelijk kan hij niet zijn aanval doen. Want dit is super effective. Dit is lekker. Boom. Neem een Nectric, jongen. Die was echt super sterk. Die van Elder Surge of van Watson. Als je weer flinch, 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 flinch. Kut. Nou, ah, overleeft wel. Makkelijk. Yo, hoppakee, quick attack. Een bite. Boom, quick attack. En moet de bite kunnen afmaken. Ah, fuck you. Nou is hij geparalyzed. Nou, bijten maar. Hatse flats, geen probleem. Easy peasy lemon squeezy. Een Icy is unable to move. Maar ja, maakt niet uit. Het is niet anders. Twee paralyzed. Fucking ninja boy. En een rare chappie. En een van de rocker. Maar goed. Ik ben aangekomen in het nieuwe stadje. En omdat ik deze episode wil laten opschieten, ga ik niet eindigen. Maar, ik ga die Pokémon Gym doen. Fuck it. YOLO, we gaan het doen. Flamie vooraan, want Flamie gaat het doen. Want het is volgens mij een vuurgym. Of een mag geen vuurgym, het is een, hoe heet het, gym. Maar voordat ik het ga doen, volgens mij evalueert Flamie op level 36. What the fuck? Is het een nepboom? What the fuck, jongen? Kut, jochie. Wat moet je nou weer, ninja boy? Nou, Koffing, Flamie. Flamewheel. Ik wil even level 36 worden met Flamie. Kijken of hij evolueert. Dan kan ik namelijk met een hoe heet het ding ook alweer? Typhlosion. Kan ik de fight aangaan met die gym. Dat zou veel vetter zijn dan met de Quilava. Of niet, of niet, of niet. Ja toch, ja toch, ja toch. Oké, okay, mooi, kom op. Oeh, bijna. Nou, Hio, goed gedaan. Ik had jou even nodig, namelijk een trainer. We gaan even het hoge gras in. Hopelijk vind ik hier een coole Pokémon trainer. Een Pokémon. Een Hypno, mooi. Hypno, jij gaat dood. Of niet. Hopsakee. Hypno is dood. Oké, okay, 36. Als het goed is. Ik wist het. Ten, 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 ten. Gaan. Hé, Flamie. Hoor je ook hoe die kast toe gaat staan, jongen. Type Lotion is gewoon een boos beest. Quilava is heel lief. Maar Type Lotion. Fucking creepy, man. Maar Flamie is een Type Lotion geworden.
Topper. Leert hij nog een speciale move? Of nee, oké. Okay. Top. Ik heb dus een Type Lotion. We gaan de Pokémon per se in. Healen. En het is tijd voor de laatste. Voor de zesde gym badge alweer. Holy moly, jongens. Zesde gym badge. Oh god, ik weet nog. Oh, die Kecleon is in de weg. Ik weet het alweer. Kloten. Dus ik kan nog lang niet de gym badge niet doen. Oké. Okay. You're at a volcano or something? Ja. Yeah. Oké, okay, dus dat betekent dat ik eerst zo'n item, zo'n dingenfinder moet vinden. Maar ik weet het alweer. Dus dan moet ik hier naar beneden, geloof ik. Ja, weet je. Oh, ik kan daar op Steve. Oh, fuck. Ik zie Steven. Ik ga deze even snel verslaan. Wow, ik doe Type Lotion hoe groot die is, man. Oh, fuck. Een Wilmer. Ik vond dat ik gewist heb, hè. Want anders was Type Lotion misschien een probleem geraakt. Maar ik zie Steven. Aan de andere kant, aan de andere kant. Oh, fuck. Alakazam. Oh, coole psychic. Maar ik heb Jirachi. Oeh, Dragonair. Oh, maar ik hoef hem niet. Ik heb echt mijn Pokémon team van de Pokémon League bijna klaar. Ik weet nog niet zeker of ik mijn dingen wil halen. Aerodactyl. Hey, Dylan. Het is een tijdje geleden. Helemaal niet. Ik was nog beneden bij jou. Beneden. Vorige episode heb ik je nog gezien. Maar oké. Okay. Dat is iets van een Nika scene, dacht ik. Ik weet niet of je dan even... Oké. Steven use Devonscope. En in welke Pokémon ik het liefst wil start Pokémon. Oké. Zie je, ik moest naar hem toe. En dat is in de weg. Een Kecleon. En die moet ik even verslaan. En dan kan ik voor de gym badge gaan. Dus dat gaan we even doen. Flame Wheel. Rawr! Nou is je vuurtype. Overheat. Je weet het. Niet te erg effectief, maar ja, goed. Faint attack. Au. Nou, quick attack erop af. Bloop. En een critical hit. Daar gaat Kecleon over level 30. Ik wil hem niet vangen. Waarom niet? Ik vind Kecleon echt een poep Pokémon. Goed, mooi. Zie je, het is gelukt. Lala, lala. Je bent verder gerecht geworden. Het is Dewford. Ja, klopt. Oké, okay, nou heb ik de Devonscope. En nu kan ik wel gaan voor die... Ik sustain van... I think you're doing great. Dankjewel. Laten we ooit een keer nog een keer ontmoeten. Ja, is geen probleem. Schat about. Oké, okay, wat ik ga doen nu... is voor die gym badge. Dus dat betekent... dat ik hier naartoe ga. Hey, Cashform. Die heb ik gekregen net van die Pokémon boys. Oh, jeetje. Hey, ik heb geen zin... om die Devonscope te gebruiken. Wat ik ga doen... is het volgende... Ik ga even spoelen. Tot ik hier naartoe beneden ga. Want ik heb deze episode nog een klein beetje haast. Want ik moet zo weg, helaas. Sorry. Dus ik moet haasten. Ja, YouTubers hebben wel eens haast als ze video's moeten maken. En dat betekent één ding wat ik ga doen. En dat is voor die gym badge nu. Waar ben je? Kecleon. Opbokken. Oké. Okay. We gaan een gym doen. Oh god, het is een fucking doolhof. Oké. Hebbes. Oké, ik kom twee trainers tegen. Maar dat maakt niet uit. Kan ik hebben. Kom maar op. De 4-3 gym. Komt u maar. Swallow en een Dodo. Het is geen gras-Pokémon. Het zijn vlieg-Pokémon tegen wat ik moet. Maar op zich maakt het niet uit, want ik heb nog steeds Yellowstar. Maar dat verandert wel een beetje mijn tactiek. Ik dacht, we gaan met Flamie gaan we erin. Maar, het zijn vliegpokémon. Die Pelipper gaat sowieso weer gewonshot worden. Oh, nee niet. Want die flikker gaat weer protect. Tandenpunch die motherfucker. Weer die protect, jongen. Doe niet als een vuile flikker, jongen. Hé, eindelijk is het dood. Zo, hoppakee. Flamie level 37 alweer. Yellowstar level 34. Yellowstar doet goed. Hij gaat hard. Hij doet echt belangrijke dingen. Maar nu is Yellowstar belangrijk. Dus dat is chill. Eindelijk mag Yellowstar even laten zien wat hij waard is. Dus ik zet hem even vooraan. Want misschien gaat hij die badge kunnen soloen. Dat zou heel erg chill zijn met zijn Thunder Punch. Oh, nee, niet. Wat doen we eerst is... Oh, ik weet hem al, wacht, ik weet hem al. Ik moet zo doen. Zo doen. Zo doen. Nee, niet. Ik weet hem al. Kut, man. Ik moet deze trainer vechten. Ik zie het al, ik moet hem vechten. Oké, maar niet uit. Hup.
Dude, wat dan met die Razor Leaves? Die moet ik fucking een potion gebruiken. Ik ga meteen even super potion gebruiken. Hier dus. Toppertje. Top, zo moet die. Nu gaat die lukken. Hebbes. Ja hoor, lekker hoor. En dan heb je er dan. The bitch. I'm Winona, the leader of the 4-3 Pokémon Gym. Hallo, ik ben Pokémon. Met vliegpokémon heb ik de lucht overgenomen. Oké, goed. Ik heb een Pokémon van de Bird Pokémon en ik. Nou, kom maar op met je Bird Pokémon. Ik dacht gras. Maar het is dus Bird. Woe, leader Winona would like to battle. Een Swablu. Schattig hoor. Yellow Star. Electrobus. Thunderpunch die motherfucker. Gewoon full the back. Boom. Super effective. One shot. Volgens mij gaat Electabuzz het lukken. Volgens mij wordt het weer een simpele battle met één Pokémon die super effective is. Altaria, wil je change of Pokémon? Nee. Oh, Altaria is een sterke. Thunderpunch nog een keer. Kom maar. Boom. Oh nee, Diederik. Oh god, hij is sterk. Die Altaria is super sterk tegen mij. Fuck het dak, man. Altaria is niet alleen maar vlieg. Altaria is... Yo, doe eens niet met die fucking Earthquake. Ik ga even Super Potion gebruiken weer op die... Niet op Jiraiya, maar op Yellowstar. Ah, ik ben wel Yellowstar kwijtgeraakt van Jiraiya hierdoor. Hey yo, fuck off, man. Bruce, ga er maar in. Bruce, jij gaat hem aanpakken. Karate Chopper. Oh nee, doet hij wel vliegmove. Bruce! Oh, wat ben ik allemaal aan het doen, man? Ik raak in paniek. Ik dacht, het gaat makkelijker worden. Icy, ga erin. Icy, doe maar surf. Die earthquakes zijn irritant, jongens. Surf! Oké, critical hit. Dat deed niet heel veel damage. En die berry, oh my god. Hij is sterk, man. Dragon Dance. Oh god. Gaat de aanval omhoog, geloof ik. Oké. De speed nog hoger ook. Surf. Kom op. Maar één kritje is het dood. Jesus. Het is sterk. En haalt hij het eruit? Voor Tropius. Maar die is deels gras. Dus die ga ik eruit halen. Ga ik ook wisselen, trut. Wacht maar. Kom maar. Flame, jij erin. Zonnige dag. Yo, zonnige dag is alleen maar sterker voor mij, hè? Oké, nou, Tropius gaat sowieso gewoon one-shot worden. Door Typlosion. Flame Wheel! Joe! In the face. One-shot, bitch! Dat zag ik toch, maar ja, kom op. Oké, lekker aan Flamey. Goed gedaan. Icy, lekker gedaan. Pelipper was die water... Dat is die watervlieg-Pokémon. Die weet ook de hele tijd met die dikke grote kanus, weet je wel? Dat is die pelikaan. Pelipper. Er zijn nog 3 Pokémon over. Een van is Altaria. En de sterkste Pokémon moet nog komen. Of was Altaria de sterkste Pokémon? Laten we het hopen. Ik heb een Thunderpunch. Godver, doet ze weer Protect. Waarom doe je dat? Ik heb een 2 tegen 2, begrijp ik het. Maar in een 1 tegen 1 is het super dom. Er is zonlicht. Kappen. Thunderpunch! Doei! Lekker Yellowstar. Doei Pelipper, het was gezellig om je te leren kennen. Bye bye dood. En Altaria. Nee, is die level 33 Altaria weer? Ja, het is die level 33 Altaria weer. Het is bijna dood, maar ik weet zeker als ik dit doe... Dan komt de super potion uit. Dit zag ik aankomen, jongens. Thunderpunch! Boom! Het doet wel veel damage. Maar niet genoeg. We gaan gewoon nog één keer doen. Boom! En een paralyze. Dat is lekker. Oh nee. Oeh, die earthquake is super kut van deze Altaria, jongen. We gaan weer wisselen. Ik gooi Gajil erin. Gajil! Want earthquake kan mij niet raken, trut. Bitch. Bite hem. Dat doet helemaal niks. Dragon Dance. Gaat de aanval weer omhoog. Oeh. Hij wordt sterker. Hij wordt nog sterker. Het is... Wing Attack doet namelijk niks. Dat is het kutte. Oh yeah.
Dragon Dance. Ik ken nog één Wing Attack en ze is dood, hè. Dat zou echt super chill zijn. Maar ik denk dat ze nog een potion in de zak heeft. Ik wist het, ik wist het. Is het beter wat weer lastig gemaakt? Omdat er zo'n rare type bij zit. Fucking Dragon type, weet je. Supersonic. Ah, ik wist het, Supersonic. Dat is een Nobby Dragon Dance. Oh, ze wordt sterk, jongen. Die aanval wordt sterk zometeen. Maar, nu is ze paralyzed plus confused. Weer Dragon Dance. Nou. Jesus, deze fight wordt sterk, wordt lastig. Maar, ik ben wel rustig bezig. Ja, ja, ze heeft er zelf geraakt. Oeh, nice. Wing attack, kom op. Nog één keer de cel raken, is ze dood. Als ze de cel raakt, is ze dood. Yes! Daar gaat ie! Er is nog één Pokémon over. Yellowstar, level 35. Lekker hoor. Gadget ook lekker. Skarmory. Skarmory is een staal Pokémon. Oh, wat doe ik nou? Gooi ik Yellowstar er weer in. Met Fly. Ah, goed, whatever. Ik gooi er de verkeerde erin. We gaan beginnen met een tandenpunch. Boom! Is ook super effectief. Oeh, hij is bijna dood. Dat is nice. Steel Wing. Oeh, doe niet al te veel schade. Maar een tandenpunch om het af te maken. Ja, hij raakt. En daar gaat hij. Daar gaat Skarmory. En Yellowstar 100.000 tot 116 XP. En Winona is verslagen. Wat een fight. Oh man. Wauw, nog nooit iemand gezien een Pokémon tegen met meer grace als de Pokémon omgaat. Die dan krijgt geld, hartstikke toppie. En die dan krijgt een feather badge van Winona. Lekker hoor, Winona. Doei. Alle Pokémon level 7 gaan naar je luisteren. Wow. En ik heb Fly gebruikt. En ik krijg 40. Laat me raden, dat is Aerial Ace. Aerial Ace. It's been a Pokémon should be able to avoid it. Oké. En Jill, ik krijg van haar de telefoonnummer. Ah, ze is nog wel lekker ook. Geitje. Wat is er? Gaan we naar beneden. Holy shit, wat een vet hier weer. Wat een fights weer. Maar mensen, ik hoop jullie genoten hebben van deze episode. Laat lekker een blauw duimpje achter omhoog als je hem awesome vond. Zie ik je graag in de volgende video. Dankjewel voor het kijken. Later dan als het ziens. En natuurlijk, peace.